As you step down from the train and meet me is my mama and papa. Down the road I look and there was Jenny. Golden hair and lips like cherry. It's good to touch that green grass of home. Hoe komt het dat je zo emotioneel wordt uit je muziekmaatje? Muziek? Ik lees geen muziek. Ik speel die muziek. Die muziek die komt hieruit. En uit het hart, dus het gevoel. Dat mag net van een stukje papier komen. En als je dat... Je speelt uit het gevoel. Hold you baby, smiling, sweetly, it's good. Hoe ben je ooit in aanraking gekomen met de muziek? En wat voor avontuur is dat worden? Dat is een gigantisch avontuur geweest. Waarom weet ik niet. Ik ben samen een basgitaar zelf maken. Van een gewone gitaar en een versterker erbij. En dat vond ik leuk. Ik vond het bas spelen vond ik leuk. En toen denk ik, nou, ik moet ook wel wat verder. Dus dat was de neus een keer in de krant. En toen zei ik er een advertentie staan. Dat we in Ljout van een wielerpalen en het woonwagenkamp. En er waren jongens daar die dan echt aan de radio's heen, dat we dan wat versterken. Zo hebben we eigenlijk begonnen. Wat wie de naam van de band? Weet je dat nog? Dat wie de Mustangs, ja. En we speelden altijd in de Kobbekooi, kan ik me nog herinneren. En dat diende ook wel op het dik. Als we geen centen in, dan speelden we daar op het dik. En dan stond die man van de woonwagenkamp met een petroen. En dan gingen we met z'n gewoon of 15 gewoon. En dan konden we een paar stokjes kepen voor de drummer. Of een paar snaren voor de gitaar. En zo is het eigenlijk begonnen, ja. En wie dat doet voor jou een hobby of wie dat echt je werk? Nee, wie mijn hobby. Ja, die muziek, dat vond ik altijd mooi. En we gingen dan een roadmanager. En dat weer wat een apart figuur. En die wist het al even beter. En zo dwanden ben ik de bewaarrekker. Omdat ik paste er eigenlijk net meer in. Toen ben ik bij QB gekomen als roadmanager. Maar QB die bassist die was vaak dronken. En dan mocht ik dan voor hem invallen. Dat vond ik zo mooi. Die dreun van die geweldige installatie. En dat weer super mooi. Maar jou had dus bas in QB en de Blizzard? Hè? Jou had dus wel bas spelen? Ja. Bij QB en de Blizzard? Ja. Dan weer die oren nog... Dan werd meer zo smoor. Maar die drummer en die bas, ja, dat moest wel het ritme brengen. Dus dat vond ik uit. Maar ik kon u de hollen, omdat ik die bassist al die derde. Dus ik wist precies wat hij speelde en die. En dat werd heel erg mooi. Maar toen gingen we in Den Haag ook ergens nog eens aan dingen, het Brainbox en al die. En dan waren er aan het drugs en aan het stuf. En vooral, ik denk, nee jongen, dat ben je trouwd. En als ze fijn wifke thuis, ik bleef thuis, ik ging er net weer heen. Dus ben ik me helemaal gestopt. And there to meet me is my mama and papa. Kunnen jou nog blied worden van de muziek? Ja, Fleurt het jou ook wel op? Ja, zeker. Maar alleenig is dat wat moeilijker. Hè? Kennen wij je het maar jou maar een fleurig noemer eindigen? Ja, waarom niet? Ja, zullen we dat proberen? The old time looks to change when I stepped down from the train, and there to meet me is my mama and papa. Met op knippen of op stil? Stil. Die ik op stil. Ja. Nou, voorzichtig hè? Ja. Knippen blijft thuis. Nee. Doei. Doei. Jan. Hielke. Nou gaan we naar Laura.
ik haal je meestal eerst Marian. En dan haal je Hielke op en dan Laura en dan Tijn. En dan verzamel je bijvoorbeeld dieren bij de single. En dan af bij ergens anders. En dan gaan we mijn hele groep de skieler in. Auto! Auto! Ja. Hey, en is het net gevaarlijk met al die auto's? Nou, we gaan lachjes. Ze komen bij de Action Waai en ja, ze jou gewoon lacht. En ze ken ik in de disco-stand? Ja. Hey. Ja, die vrouw. We doen de Polonaise. Hey, ik moet eruit. Hoe oud ben je? Nou, 9 en 10. En word je net aan jongens op een computer? Nee. Het is volle leuker. Kom maar, hè? Doei! Opbouwen! Opbouwen! Kijk, jij gaat de verkeerde kant uit.